Nog 1 nacht slapen en dan start het nieuwe schooljaar. En ook dit jaar zijn er een aantal nieuwigheden. Voor sommigen is dat een nieuw schoolgebouw, voor anderen een nieuw project. Zo beginnen 5 Limburgse scholen vanaf morgen met een immersieonderwijs liever. En hierbij worden vakken zoals wiskunde of economie voortaan in het Frans of het Engels gegeven. In de stedelijke basisschool van Kuringen gaat morgen op de eerste schooldag een splinternieuw schoolgebouw open. De kersverse minister van Onderwijs Hilde Krevits heeft aangekondigd 500 miljoen euro te willen uittrekken voor de bouw of renovatie van schoolgebouwen. Het GO heeft aangekondigd hiervoor minimum 1,8 miljard nodig te hebben. Ook nieuw is het immersieonderwijs. Naast het stedelijk humaniora van Dilze gaan nog 4 Limburgse scholen van het gemeenschapsonderwijs, waaronder de hotelschool in Hasselt, op 1 september van start met het CLIL-project, wat staat voor Content and Language Integrated Learning. Dat is een project waarin dat een niet-taalvak onderwezen wordt in een vreemde moderne taal. Wij hebben ervoor gekozen om het praktijkvak Seminarie Voeding, om dat te onderwijzen in het Frans, omdat wij als school heel veel belang hechten aan de taalvaardigheid van onze leerlingen. In Wallonië bestaat dit type onderwijs al in 300 scholen. In Vlaanderen beginnen er nu 25 scholen aan, waaronder dus 5 in Limburg. In de hotelschool in Hasselt krijgen de leerlingen 4 uur seminarie voeding per week in het Frans. Bedoeling is dat al die leerlingen van de eerste graad kunnen volgen. In principe hebben de leerlingen al een basiskennis Frans vanuit het lager onderwijs. Maar eigenlijk wordt de leerstof zo geleidelijk aan opgebouwd dat elke leerling de kans krijgt om mee in te stappen. Ja. Leerkrachten moeten het niveau C1 van het Europees referentiekader halen. De 5 Limburgse scholen hebben alvast aan alle voorwaarden voldaan. Donc, tout est prêt pour demain.